Goejoen, het is Waasje, 21 januari. Welkom bij Biend. Met Joen aan tafel, Jorrit Arnsen. Hij weet het geheim van een goed wachtwoord. En als topbestuurder bij het KNVB wil Pier Eringa de sportiviteit op de amateurvoetbalvelden voorombrengen. En Anne Skulp, de dino-expert van Nederland, hij had te verzorgen dat de T-Rex aanzien voor het eerst in Europa te zien is. Een goede T-Rex vinden, dat gebeurt eens in de 10, 20, 30 jaar. Dus het is natuurlijk een ongelooflijk geluk dat wij op dit fantastische exemplaar zijn gestoten. Ja, dit prikkelt echt de fantasie. Hoe oud is deze dino die je hem daar vond, hè? Iets minder 66 miljoen jaar. 66 miljoen jaar oud. Dik. Ja. Allemachtig. En deze komt dus aan naar Nederland aan? Ja. Oké, ik ben heel benieuwd. En hij is het overzwargen? Met een heleboel andere collega's. Oké. Aan zijn nek deeltraaien van de road movie van de Hoenekop naar Portugal. Het meest populaire wachtwoord van dit jaar is 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Dat wordt blijken uit onderzoek van een Amerikaanse website naar de meest gebruikte wachtwoorden. Leeuwt of net, oren populaire wachtwoorden zijn password en QWERTY. Q-W-E-R-T-Y. Zeg maar de bopperste regel van het toetsenbord. Jorrit Arnsen, docent ICT onder de Friese Poort. Ja, hoe kom je er eigenlijk achter? Want wachtwoorden zijn ook gewoon geheim. Ja, wachtwoorden worden vaak... we proberen natuurlijk geheim te houden, maar als een website gekraakt wordt, dan worden meestal ook alle wachtwoorden van die website natuurlijk verzameld. Die bestanden die worden op internet gezet. En als je al die bestanden bij elkaar voegt, dan kan je kijken wat de meest voorkomende wachtwoorden zijn. Dus al die sites ben eerst kregen toch hackers en toen kwamen ze erachter wat de meest gebruikte wachtwoorden binnen? Ja, vaak wel. Ja. Soms zijn er inderdaad voorbeelden van mensen die een wachtwoord zomaar geven, maar meestal proberen ze wel geheim te houden. Hoe bedoel je zomaar? Nou, deze week was er een mooi voorbeeld van Jimmy Kimmel. Die inderdaad, of eigenlijk zijn crew die de straat op ging. Jimmy Kimmel, even uitlezen, waar is Jimmy Kimmel? Dat is een Amerikaanse presentator. Okay. En die zei eigenlijk hetzelfde. De wachtwoorden worden natuurlijk geheim gehouden. Iedereen past daar heel goed op. Maar vervolgens, toen ze de straat op gingen, was er een simpele vraag. Wat voor wachtwoord heb je? En dan werd er gezegd, ja, ik gebruik vaak de naam van mijn huisdier en mijn geboortedatum. Nou, dat lijkt nog veilig, want dan heb je nog niet zoveel daarover gezegd. Maar vervolgens vroeg de presentator, goh, wat leuk. En wat voor huisdier heb je? En heb je hem al lang? Wat is de naam daarvan? De mensen trapten erin, gaven de naam. En zo werd even doorgevraagd. En vervolgens gaven de mensen ook hun geboortedatum. En dan heb je er weer een wachtwoord bij op je lijstje. Ja, nou, feit is in elk geval dat een heel soort mensen toch net een heel soort moeite om een veilig wachtwoord uit te kiezen. Wat is daar het probleem eigenlijk van? Als je dus door zo'n hack van één website jouw wachtwoord bekend wordt, dan weten ze vaak dus ook meteen het wachtwoord voor alle andere services die je gebruikt. Bijvoorbeeld, je gebruikt natuurlijk mail. Je gebruikt vaak een Dropbox of een Google Drive. Maar je kan ook wel een Netflix-account hebben waarop je je tv-series bekijkt. En die is wel interessant natuurlijk voor hackers, want dan kunnen ze gratis series kijken. Dan kun je steeds maar, als ik Netflix heb, dan kun zij vergees, dan betaal ik steeds maar het yield, het abonnement, en zij kunnen dan vergees gewoon Netflix zien. Bijvoorbeeld. Ja. Even het listje, want ze hebben een top 5 makken. Hè? Even het listje, jongens. Wat zit er op 1? Ja, 1 wisten we dus al. 1 onder my size, password. Ja. Password echt gewoon. 1, 2, 3, 4, 5. En 4 is dan weer steeds maar een variant. Hè? Net echt heel creatief. Nee. En het is... elke teken erbij maakt je wachtwoord wel veiliger. Dus 1, 2, 3, 4, 5 of 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan heb je alweer 1 teken meer. Alleen omdat ze natuurlijk op zo'n lijst staan, is het voor hackers heel makkelijk om zo'n lijst te gebruiken tegen jouw account aan. Ja. Has tips? Dit is dus al je net goed. Dit kunnen we al je vergeten. Dit maken we vooral net van. Wat is nou een goed wachtwoord? Nou, dus geen woord uit een woordenboek. Geen heel bekende zin. Liefst wel een wat langer wachtwoord. Elk teken erbij maakt hem complexer. Dus dan moet je denken aan een zin? Bijvoorbeeld een wachtzin, ja. Dus ik hang mijn jas op een haakje. Ja? Is natuurlijk een hele lange zin, maar is heel makkelijk te onthouden. Nou, dan staat er vaak als eis bij, er moet ook een cijfer in. Dus dan, ik hang mijn jas op 1 haakje. Dan heb je je cijfer erin. En als je dan begint met een wachtwoord, of met een hoofdletter, bijvoorbeeld ik met een hoofdletter,
dan is hij alweer veiliger. Want dan heb je hoofdletters, kleine letters. En hang ik mijn jas op een haakje met een vraagteken erachter, dan heb je kleine letters, hoofdletters en speciale tekens. Oké, nou heel Friesland het nou mooi alle jaar hang ik mijn jas op een haakje met een vraagteken Bij erachter. deze is deze afgestreept, want die komt vast op een lijst. Die zit al mooi op Ian. Pier, deze week is bekend geworden de nieuwe directeur van ProRail. Ja, het is heel even. Per 1 april. Ja, dat ging grap. Wat is die wachtwoord? Nee, wat ik hiervan leer is wel... ik heb natuurlijk een eigen wachtwoord en ik ben vreselijk transparant. En dat is ik mijn doelstelling om dat te blowen. Maar net dat het gaat om de pincode en het wachtwoord. Maar voor mij is wel nee dat die zo lang wezen kan. Dus een zin. Dus ik heb steeds het beeld dat het bij 8 dingen of 10 ophouden moet. Maar dit is natuurlijk volle langer. Ja, sommige sites vinden het nog steeds niet goed. Okay. Maar een heleboel sites kan je al een wachtzin gebruiken. Ja. En dan ben je veel veiliger. Nou, mooie tip. Mooie tip, toch? Van in de nieuwe baan. Ja, want Jo Wien ben nog altijd officieel, denk ik, directeur van het beste ziekenhuis van Nederland. Ja. Vicevoorzitter van de KNVB. En van de week was dus bekend de nieuwe baas van ProRail. Ja, dat je überhaupt nog tiertime hier te zitten. Ja, nou ja, als je de zaak een beetje vallen kon hebben, hou je 10 uur om de goede dingen te doen. En je moet gewoon keuzes maken. En als Omroep Friesland zegt van wij willen daar graag even met praten, dan plan je dat in de agenda en dan zit je hier samen onder de tafel. Waarvan akte en dank daarvoor. Maar je doet het wel on hè, bij ProRail, want het leidt nou wel alle jaar onder een vergrootglas. Ja. Volgens mij ben de eerste keer me vragen hoe je salaris ook al stelt. Ja. Ja, en het is natuurlijk mooi dat het net over dat soort dingen gaat, over het salaris, maar over wat ik doe. Maar bij Orenbaan denk ik wel, dat toen ik van de gemeentepolitie naar de spoorwegpolitie overstapte, toen zei men al van, goh, de spoorwegpolitie, hoe is dat voor doen? En dat wel. En ik naar het ziekenhuis sta. Het ziekenhuis zie ik net een al te beste reputatie, maar een soort spanning in de top en weinig vertrouwen. En dan, dan werd ik wel enthousiast en dan denk ik van, nou, dus we zien dat we daar wat aan doen kunnen. En gelukkig heb ik nog wat te doen op het spoor. Ja, nou ja, de vraag die elke, want we kunnen natuurlijk net al te volle vragen nog stellen, want je begint pas per 1 april, daar heb ik ook praat. Ja. Maar ja, de vraag vanzelf die we alle je weten willen van, wanneer ben we nou eens af van al die vertragings? Ja, nou waarschijnlijk nooit, hè. Want in een ziekenhuis, ik werk nu in een ziekenhuis, daar gaat ongeveer per week 1 patiënt die net daar gaan hoeven zoeken. En dan ben wij ook nog het beste ziekenhuis van Nederland. Dus je zorgen werd... er binnen altijd dingen die het net goed gaan, niet misgaan. Maar belangrijk vind ik, om dat dan te onderzoeken, wat is de reden dat het misgegaan is, om daarvan te leren en te zorgen dat het de andere keer beter gaat. En dat je er transparant toe binnen. En dat is, vind ik, te vaak net het geval. Dus ik kan me zo voorstellen dat als je zoveel kilometer spoor hebt en dat er zoveel misgaan kan, dat je nooit voorkomen kan dat er iets misgaat. Maar belangrijk is dan om er transparant toe te wezen. Ik heb het menselijk gevoel te Jan van wij balen er zelf ik van wat je hem hoe komt. Onderzoek je hoe het komen is en probeer je te verbeteren. Dus in het Nederlands ziet dat dan een verbetercultuur en transparantie. En dat ben wel begrepen met ik een soort werkformatie. Oké, nou genoeg even over ProRail. Ja. Want jou ben ik krijg begonnen als vicevoorzitter van het KNVB. Steeds maar de tweede man achter Michael van Praag. Ja. Toch? Ja, die heb ik vanmorgen nog succes wensen bij ProRail. Oh ja? Ja. Waarom willen jullie je inzetten voor het voetbal? En je doet vooral het amateurvoetbal, hè? De amateurtak. Ja, nee, ik ben voorzitter van toezicht voor het amateurvoetbal en vicevoorzitter van het bondsbestuur die hoe alle voetbal gaat. Nou ja, dat komt eigenlijk om iets zoons die voetballen. Ik heb zelf nooit voetbald. Ik ben een keertser. Als je in de boek nou zegt van dat ik nog heel vaak in de prijs zit, dan is dat net het geval. Hè? Dus ik weer wat een middenmotor qua keertsen. Middenmotoriek? Ja, middenmotoriek. Okay. Ja. Mijn schouder weer net al te best. En ik ging ook al gauw naar Apeldoorn om de politieacademie te doen. Dus het houdt het op. Kees Punten ging terug en ik ben ophouden. Nee, mijn zoons is voetbal allebei. En daardoor denk ik iedere sneeuw langs het voetbalveld. En er gebeuren mooie dingen, maar ik denk van ja, dit maar toch oors. En toen had ik een headhunter mij benaderd en zo van wij zieken een bestuurder die wat dingen verbeteren kan. En dat wat voor die. En zij rollen je erin. Ja, precies. Nou, je stipt het al een beetje on, hè? Want mijn Zwansje die gaat aanstaan ook op voetbal. Die is nu nog 5, maar het eerst vanzelfs zijn zwemdiploma halen, maar dan ook op voetbal. Ja, Sneutemoos betiert eruit. Sneutemoos betiert eruit, nog een uur toch? Zal het begin die wedstrijden. Ja. Maar dan werd ik me nou al een beetje on, ja, ik weet niet hoe het al je komt, maar die razende orders bij de Sint-Inedel. Ja, daar verheug ik me net op.
Nee, dat vind ik, dat zie ik zelf ik. Het is al gauw dat ik toch van mensen beloof, van de jongens al beloof. Het is de trainer die het doet en de coach. En geen aan de kant staan en moedig je aan of klappen en juichen. Maar voor de rest moet het op het veld gebeuren. En de ouders die vind ik bemoeien zich vast te vol. Ja, we hadden er een voorbeeld van. Oké. Jongen! Hoe oud ben je, joh? Jeetje, je moet naar de kleuterschool toe. Ga daar weer leren. Nee. Jongen. Jongen, je ziet toch wel, man, dat het een overtreding is. Baby. Ja, en nou de grote vraag vanzelfs, hoe dit om te pakken? Ja, ze maakt het net, hè? Nee. Nee, ik heb zelf in de politieacademie rugby spelen en daar weer toch een stuk meer respect voor de scheidsrechter. Als je hier ik zeg hoe makkelijk dit geldt voor spelers, maar ik voor mensen eromheen erop scheidsrechter jong wordt. Dus er is nou een experiment in het zuiden. Werd ze de ouders dus op afstand zetten van het veld. En werd alleen nog de spelers en de coach en de begeleider op het veld zijn en de ouders op meer afstand. En hoeveel meter afstand nog? Ja, dat is een goede vraag. Hoeveel meter precies zijn? Ja? Ik ben meer een man van ongeveer. Oké. Maar dat weet ik net precies. Ongeveer maar, een meter is 20? Ja, het is 20 meter draaien. En dan gaat het dus om de baan en het gaat om de scheidsrechter en het gaat om de trainers en de begeleiders. En daar gebeurt het. En de ouders die moeten gewoon op gepaste afstand staan. En je hoopt je dan, dat er een soort nieuwe cultuur ontstaan gaat bij het voetbal. Lid het voetbal op het veld. Onmoedigen, altijd goed. Maar een scheidsrechter oorzeiken of schreeuwen naar de been, net wel. Nee. En dit is dus een pilotproject in het zuiden van het land. Ja. Dus Brabant, Limburg. En als het goed slaagt, dan wordt het verder in het land uitbreiden. Dan komt het echt in Friesland. Zeker. Dus als mijn zoon aan de voetbal gaat, maar ik 20 meter, dan maak ik dus hudde razen. Ja, maar dat is net goed van die vak, want dan kun je net zitten. Dat is hier, maar dat zoekt zomaar zijn wijze kinderen. Daar ben ik net ongerust over. Nee, maar dat is wel zo. Het gaat natuurlijk, het is een vorm, hè. Maar het gaat erom dat je een cultuur rond dat voetbalveld krijgt van net razen en skellen, maar lid het voetbal. En het maakt gewoon weer volle leuker worden rond het veld. En de excessen zat die direct binnen net wel. Nee, wat verneem je ervan? Want jou bij de Zwan, die voetballer dus. Ja. Vind je het soms hier gewoon net leuk? Nou, ik merk wel, je speelt bij een amateurclub in Apeldoorn en de oor bij Vitesse. En de profclub? De profclub. En daar werd al vanaf het begin werden de ouders ik al op afstand zetten. Dus zei de trainer ik ben degene die het maar de jongens doet. En jemmers ouders, ik verwacht ze geen garage geskeld en aanwijzingen rond het veld. En ik vind dat wel goed. En dat is eigenlijk wat ik trots zetten willen. Ja. Zou het helpen? Ik vraag het me af. Je vraagt het je af? Ja? Wat denk je dan? Ik ben wel benieuwd, als zo'n ouder naast jou staat te schreeuwen, spreek je me dan op aan? Ja, en dat doe ik vooral na de wedstrijd. Want waar het ook misgaat, als de ene ouder tijdens de wedstrijd de ander aanspreekt in het front van de kinderen. Want dat heb ik, ik zie alleen op Fries hoor, hè? Hij heeft het wel. Ja. Dat heb ik mooi maken, dat de ene ouder de oren aanspreekt en dat het uit de hand rent tussen twee ouders. Ja, dat krijg je bijna veel te mooi. Dus de keus is dan om op dat moment te zeggen van even een beetje rustig aan en vooral naar oren, mooi een bak koffie te zeggen van zo willen wij het toch net. En dat is wat ik van ook krijg. Dat is de inzet. Ja. Een heel soort succes erbij. Dank u wel. Wij volgen je Emiel. En Emiel, dat is de jonger van de Hoenekop. Deze week op reis naar Portugal. Hij is daar 2400 kilometer in zijn droomauto heen voor een optreden. Het is vandaag alcoholvrijdag. We zetten de hele dag soepen. Whisky 4 anus. Dat zullen we mijn kont smijten. Dat maakt mij een tampon in anus. Dat net als soep me al niet meuk. Godverdomme, kut ding, jezus. De Hoenekop is hoe het ontstaan is, het repeteren alleen al, dat begon al met bier. En het gaat altijd hoe bier en dan waren ze binnen. Ja, daar is een prutte dronken mensen om die heen. Nou, en ik had een hekel aan dronken mensen als ik zelf nuchter ben. Oh, Emiel. Doe maar even een zes hoog. Want ik... Ja, je hebt mij erop. Nou, zeggen we dan.
Wat zijn hozen? Ze krijgen geen heel. We hebben maar nog de cola bieden, man. In beide. Ik ga nog wel een spijkerbroek omdienen, want die oren die meuren me, jongen, dat die net niet, jongen. Ja, nee. Nou, voornamelijk naar een reek. Godverdomme, reek, zwet. Mercedes. We hebben zeker 12 spijkerbroeken, deze had ik gewoon niet. En die oren, daar rookte ik van hem, ja, dan die stonk me daar, jongen. Die van die net. Oh, kan dat. We zitten in een blede belen op de terras. We hebben nog dit is gewoon een wenning wat we hier nog gehuurd hebben, weinig. En we zitten hier niet nou op de terras. Nou jongen, ik had hemdje jongen en inmiddels zit hier in een blede bel. We had zwet op een snor staan. Hey. Het jij er een beetje bij, dus dat ik op een gegeven moment denk van... Ik kan me moeilijk vaststellen dat ik... Ja, misschien was het dan zo'n soort optreden, ja, dat zeg maar... De rodies alles van die kleer zetten. En als er zelf vlak voor het optreden opkomst. Hè, en die show dost. En daar 2, 3 bier. En dan was ik gelijk weer vol. Maar ja, wie je na die tier gaan we altijd even de tent in. En dan stik ik achter de t-shirt te verkeerpje. En dan is het gewoon slap aan hoeren. Maar ik had het echt wel een paar keer dienen dat ik zelf de Bobby. En dat ik dan daar nuchter tussen stond. Nou ja, dat is gewoon net leuk. Ik zal alleen bij de zee zien. Ja, ik zal alleen naar de zee. Suza, jongen. Hey, jongen, later. Ja, en mooi. Dan zal Emiel optreden tijdens het matinee in Beja. En dat is dus in Portugal. En ben je nou ook in één keer heel enthousiast? Like ons dan op uw Facebook. En maak je komens op deze giftbox. En dan heb ik nog een pet van de Hoenekop. Ze hadden er miljoenen euro's voor betalen. Maar en het museum is er heel op onpost. Maar van 2016 is in Naturalis, het Natuurhistorisch Museum in Leiden, als eerste in Europa de T-Rex te zien. De grootste, de gevaarlijkste, de Rolls Royce onder de dinosaurussen. En het is een Fries die dat al je van elkaar kregen het. En dat is Anne Schulp. Anne, welkom. Hoi. Ja, ik ken het eigenlijk vergelijken met de nachtwacht. Hè? Wat de nachtwacht is voor het Rijks, dat is de T-Rex voor Naturalis. Dat is wel een beetje de vergelijking, want als je nou naar een dinosaurusmuseum gaat, het is wel heel grappig dat het bij natuurhistorische musea toch soms best normaal is dat je een afgietsel, een kopie neerzet. Je gaat wel naar een museum voor iets echts. En we hebben een hele leuke verzameling dinosaurussen al. Met eigenlijk iedereen is er. Die langnek en dat ding met de stekels en die met de horens. Maar het zijn allemaal planteters. En straks gaat Naturalis verbouwen. Er komt een compleet nieuw museum. En met een nieuwe dinosauruszaal. En daar ontbreekt toch wel iets, hè? De grote vleeseter. Ja, precies. De T-Rex, ja, dat is de Tyrannosaurus. meest tot de verbeelding sprekende grote dino. Dus wij wilden eigenlijk wel heel graag een grote T-Rex. Ja, dat is een echte. Een echte. En dat is natuurlijk een prachtig idee. En ik kan me vaststellen dat je bij een brainstorm sessie zit je bij elkaar. Ja, we willen die. Maar dan komt natuurlijk van, hoe komen we aan zo'n T-Rex? Ja, die vind je dus niet die op commando. Dat is een beetje het probleem. Maar we hebben dus wel in de afgelopen paar jaar echt alle lijntjes uitgegooid om ervoor te zorgen dat als er een balletje gaat rollen, dat balletje dan wel ook onze kant op rolt. En je hebben hem uiteindelijk voelen? Ja, bij de tweede poging was het raak in Montana. In Montana, Amerika. Ja. Daar hebben we beelden van. Als we hier een skelet tegenkomen dat het ergens in de T-Rex top 10 terechtkomt, dan ben ik al dolblij. Yeah. What was that crunch? Yeah. Hear that sound? Anything good up there? Dan komen we langzaam dichterbij, dus het wordt steeds spannender. Wow. This is an old beast. Dit dier is echt de koning
van het dinosaurusrijk. Het is zo enorm, het is zo krachtig, het is zo'n machtig dier dat elk kind wil dat zien. Ja, hoe groot is nou de kans dat je een T-Rex vindt? Nou, een beetje een aangevreten skelet is al heel erg zeldzaam. Want ja, in de natuur normaal, alles wordt gerecycled. Hè? En een beest gaat dood, aaseters gaan ermee aan de slag. En voor je het weet heb je een paar afgekloven botjes. En ja, zelfs die worden meestal niet fossiel. En ja, dit was wel een beetje de perfect storm. Alles klopte. Dus het skelet van dit beest, het is al een beetje afgekloven. Maar bijna alles lag er nog. Aan het eind van het droge seizoen, aan de oever van de rivier. De regentijd brak aan en er is in één keer een pakket van meer dan 3 meter zand overheen gegaan. Dat is langzaam een beetje versteend. En uiteindelijk is het weer aan de oppervlakte gekomen en daar zat ze in. Ja, het is een ze. Het is waarschijnlijk een vrouwtje, ja. Het is een vrouwtje. Ja, de wat steviger, massieve botten, dat is bij veel reptielen, bij roofvogels en een aantal dieren is dat, heb je dat de dames het stevigste skelet hebben. En het lijkt er toch wel op dat dat bij T-Rex ook het geval is. Nou, je leidt wat op tafel. Dit is een tosk. Ja, dat is, deze zit in de rechterbovenkaak. Vierde positie van voren. Er zit een stuk of 50 van deze tanden in. Dit is de wortel, dus je hebt zo'n stevige wortel. Dit is een soort van sloopbeitel. Als je goten in je betonvloer wil kappen om nog wat leidingen te doen, dan heb je ook zo'n botte punt eraan zitten. Maar het is een 2-in-1 gereedschap. Hiermee werden de botten van triceratopsen versnipperd. Maar als je dan even hier langs voelt, zit hier aan de zijkant zitten 2... dat zijn de steekmessen. Daarmee werden... En wat voor beesten had zij met deze tosken al even verslonden? Nou, dat kon het tot... Dat willen we toch weten, jongens, of niet? De grootste plantenetende dino's, dat was geen probleem. We hebben ook botten van een triceratops, dus dat beest met die grote horens en die enorme kam. En dat zijn echt zulke dikke botten. En daar gingen deze tanden dus gewoon doorheen. Want we hebben echt versplinterde botten met tandafdrukken en alles erin gevonden. 6000 kilo bijtkracht. 6000 kilo. Dus hierop 5, 6 kleine autootjes aan bijtkracht. Daarmee kun je triceratopsen en andere grote dino's. Dit is een jongensdream, denk ik. Dit is wel heel erg leuk, ja. Ja, toch? Want die soms sparren toch ook al je dino's? Nou ja, die zit op de bank met een groot boek. En dan vouwt hij het uit en dan zit hij in die wereld. Ja, was dat ook jouw droom? Nou, meer dat je inderdaad met die fossielen terug kunt de tijd in. En een beetje kunt snappen van... dat je langzaam steeds meer grip krijgt op hoe dat allemaal ontstaan is en geëvalueerd. Dus dat hele verhaal. En daarna ben ik inderdaad wel flink de saurussen ingerold. Ja. En papa graaft naar dino's, dat is dus heel normaal bij hem thuis. Ja. Hey, en nou komt die dino dus aan naar Nederland. Voor het eerst in Europa. Nou, voor het eerst is T-Rex, een echte T-Rex, überhaupt buiten Noord-Amerika te zien. Maar waarom dan nou in Nederland? Hoe is dat mogelijk? Nou, want elke niet wil hem toch, hè? Een T-Rex, kan ik me zo vaststellen. Ja, nou, het is misschien als je terugkijkt, is het een beetje naïef of ambitieus om te zeggen dat je het onmogelijke wil. Want een complete T-Rex vinden, dat lukt niet op commando. Maar we hebben het wel geprobeerd. En bij de eerste poging hadden we een losse voet en een paar triceratopsen in Wyoming. En een paar maanden later was een ander veelbelovend spoor, waar aan de ene kant een stukje van de schedel uit het berg kruimelde en aan de andere kant ook een paar botten die op de heup leken. En wij erheen, top van de berg eraf. En daartussen lag een goed deel van de rest van het beest. Ja, we hebben wel wind mee gehad, hoor. Dat zonder meer. Maar als je het niet probeert, gaat het helemaal niet lukken. Nee, maar dit is dus de tosk. De hele T-Rex is dus de Shen in Leiden in Naturalis. Hoe groot is hij dan? Ongeveer 13 meter. Het is een volwassen exemplaar. We hebben nu alleen nog maar de losse botten, dus ze zitten nog niet in elkaar. We gaan de komende 18 maanden heel hard aan de slag dat gemonteerd wordt. En tegelijkertijd heel druk bezig met onderzoek, want we willen alles over er te weten komen. Hoe oud was ze? Wat deed ze? Dus we werken met heel veel verschillende onderzoekers in allerlei universiteiten samen. En in 2016, eind 2016 is nu het streven, hebben we, komt ze naar Leiden. En gaan we het hele verhaal van deze T-Rex vertellen en delen met iedereen. Bijzonder verhaal. De T-Rex in Leiden in 2016. Heren, tieren dank voor je komst ons Savier. Morgen dan ben we er weer. Dan onder oren omtinken van het Lemster mooie score. Want zij viert dan haar 50-jarig jubileum. Waar weet dan hoe dan ik nog een hele gezellige jong. Dag.
Qual é o problema? Eu quero de saber. Eu descerrado fugir esta menstrua. Godverdomme.